De verhuurbedrijven hebben bottelijen van illegale downloads en video on demand. Het wordt echt een slagveld. Dat iTunes is weer de laatste die erbij gekomen is. En, nou, dan krijg je weer YouTube op en dan weer Netflix. En het gaat maar door. Om de holle bob en wetten te houden verkeer je de meeste videotheken een soort orgot. Ik denk 1 keer in de week, 2 keer in de week, maar net voor de video. Meer voor de service die verleend wordt naast de dvd's. En wat dan? Nou, ik hield een bier in de hoes, dus ik dacht, ik maak maar even 12 van die pilsjes helje. Dus ja, dat vind ik service van de videotheek. Hè? Je moet gewoon andere dingen erbij gaan doen om dus, te voorkomen dat je dus steeds verder naar beneden gaat. Dat de verlies wat je dus hebt op je verhuur moet je dus opvangen door andere dingen erbij te gaan doen. Dat is ook een van de redenen waarom we bijvoorbeeld de spuitbussen van Montana erbij hebben. Dus al die dingen bij elkaar, die moeten de omzet weer gaan verhogen. Toch binnen er echt nog wel mensen die liever naar de videotheek komen voor een filmpje, als dat ze wat downloaden. Nee, gewoon even oldschool filmpje huren. Ja. En waarom doet dat liever? Goed. Even een wandelingetje naar de videotheek en ja. Best gewoon wat ouderwet. Ja, dat kan zo zeggen. Ja, een beetje wel. De beide videotheekeigeners hoop je dat ze het maar haar eigen zaak nog onder haar pensioen volhouden. Maar haar beeld van de toekomst is net rooskleurig. Maar verwacht je nou zelfs dat er hier nog videotheken binnen? Nou, dat zou niet. Dat zouden er nog maar een paar zijn, neem ik aan. Maar ik denk het niet. Ik denk het in een andere vorm. Nou, hoe ver in de toekomst is, weet ik niet. Maar de komende 5, 6, 7 jaar zal die nog wel blijven. Maar wel steeds minder. Want in de afgelopen 5, 6 jaar, ik denk dat 2/3 van de videotheken verdwenen zijn. De videotheken van de toekomst liek je nu alle gedacht meer op Lietse supermerken of krijg je zelfs een plakje in een benzinepomp of supermerk.